Goedemorgen allemaal, good morning voor het kijken. Vandaag ga ik het hebben over de vraag. De vraag is: wil je blijven afvallen of wil je snel afvallen? Dat is een goede vraag. Veel mensen willen snel afvallen. En dat kan je wel eigenlijk bereiken. Gewoon niet eten en dan ga je afvallen. Maar de vraag is, hoe lang kan je dat volhouden? Het gevecht. Veel mensen worden heel veel chagrijnig als ze niet eten, niks eten. Als ze honger hebben. En dan ze moeten echt vechten. Om een hongergevoel niet te laten hun humeur beïnvloeden. Dus wat gaan ze doen? Gaan toch terug naar de oude gewoontes. En als ze dat niet doen, ze zijn zo blij, zo gelukkig. En wat gaan ze doen? Ze gaan zichzelf belonen. Weer terug naar de oude gewoontes. Dus de vraag is, of snel afvallen of blijvend. En de andere vraag is, kan ik snel afvallen en toch blijvend zijn? In sommige gevallen kan wel. Maar in de meeste gevallen, als je langzaam afvalt, dat betekent dat jij manier van eten, manier van omgaan met eten, heb je eigen gemaakt. Heb je geïntegreerd in jouw dagelijks leven. En dan is het blijvend. Dat is deel van jouw leven. Ik weet nog goed, toen ik in Breda werkte, ik ging sporten. Ik ging van werk direct sporten en dan naar huis. En dan sporten was gewoon deel van mijn leven. Ik had helemaal geen moeite mee, omdat ik had het geïntegreerd in mijn leven. Werk, sporten, thuis. Kostte me helemaal geen moeite. Zoals ik zei, was deel van mijn leven. En dan is het precies dezelfde dingen als jij deel maakt van je eigen leven. Als je dat doet, als je manier van eten deel maakt van je leven, dan wordt het blijvend. En hoe kun je dat doen? Hoe kun je manier van eten integreren in jouw leven? Op dit moment is het andersom. Je hebt verkeerd eten, heb je deel gemaakt van je leven. Bijvoorbeeld voor de televisie zitten en snijden. Chips eten of snoepen of wat dan ook. Dat heb je ook geïntegreerd in je leven. En daar heb je een gewoonte gecreëerd. En die gewoonte moet afgebroken worden. Maar je weet zelf, afbreken van gewoontes is echt moeilijk. Omdat dat deel is van jouw leven. Maar wanneer jij mijn programma volgt, die afvallen is gewoon, lijkt niet als afvallen. Lijkt als gewoon eten en dagelijkse leven dingen doen. En daarom is het helemaal geen dieet. Is gewoon deel van je leven geworden. En daarom wordt dat permanent. Dus als jij permanent en ook snel, omdat het helemaal geen moeite kost. Als jij permanent en snel wil afvallen, dan laten we weten. Dan komen we in contact. Kunnen kijken hoe ik mijn programma
kan aanpassen op jouw wensen, zodat je niet alleen blijft, maar ook snel af kan vallen. Bedankt voor je aandacht. Als jij deze video interessant vond, laat het me weten in de comment. Thumbs up en abonneer. En niet vergeten de belletje te drukken. Dankjewel voor je aandacht en tot volgende keer. Doei doei.